Marijke Houtman, ik lees Jeremia 50 en 51. Profetie over Babylonië. De Heer sprak bij monden van de profeet Jeremia de volgende woorden over Babel en Chaldea. Maak bekend onder alle volken, laat het horen, geef het door. Houd het niet verborgen, maak bekend. Babel wordt veroverd, Bel wordt te schande gemaakt. Marduk is ten einde raad. Babels beelden staan te schande, zijn afgoden zijn radeloos. Want een volk rukt op uit het noorden, het maakt Babel tot een woestenij. Niets of niemand zal er meer wonen, ieder mens, elk dier is op de vlucht geslagen. In die dagen, in die tijd, keert het volk van Israël terug, samen met het volk van Juda, spreekt de Heer. In tranen zullen ze op weg gaan om de Heer hun God te zoeken. Ze zullen vragen welke weg naar Sion leidt en richten hun schreden er naartoe. Ze zullen aankomen en zich opnieuw verbinden met de Heer, in een verbond dat eeuwig duurt en dat ze nooit zullen vergeten. Mijn volk was een dolende kudde schapen. Hun herders lieten hen dwalen. Ze dreven hen de bergen in. Daar dwaalden ze over heuvels en bergen. Ze vergaten waar hun schaapskooi was. Voor wie hun pad kruisten, waren ze een prooi. Hun belagers zeiden, wij maken ons niet schuldig. Zij zelf hebben gezondigd tegen de Heer. Hun ware weidegrond. Tegen de Heer, de bron van hoop voor hun voorouders. Maar vlucht nu weg uit Babel. Verlaat het land van de Chaldeeën. Vlucht als bokken voor de kudde uit. Want ik breng grote volken samen en vuur ze aan om tegen Babel op te trekken. Ze komen uit het noorden, belegeren de stad, ze worden door hen veroverd. Ze hebben uitmuntende schutters, hun pijlen treffen altijd doel. Chaldea wordt de prooi van plunderaars, naar hartelust roven ze, spreekt de Heer. Chaldeeën, jullie hebben mijn bezit geplunderd. Ook al waren jullie toen vol blijdschap, ook al hieven jullie vreugdekreten aan, ook al sprongen jullie op als kalveren die mogen dorsen, hinnikten jullie als hengsten. Jullie moeder zal te schande staan. De vrouw die je gedragen heeft, wordt vernederd. Ze wordt de geringste onder de volken, een uitgedroogde vlakte, een dorre woestijn. Door de toorn van de Heer wordt Babel ontvolkt. Heel de stad wordt een woestenij. Ieder die daar komt zal huiveren. De adem stokt hem in de keel om het onheil dat haar heeft getroffen. Stel je op in slagorde rond Babel. Boogschutters, leg aan, spaar je pijlen niet, want Babel heeft tegen de Heer gezondigd. Hef strijdkreten aan, omsingel de stad, ze zal zich overgeven. De torens storten in, de muren worden geslecht. Voltrek aan de stad de wraak van de Heer. Doe met haar wat ze zelf heeft gedaan. Dood de zaaiers van Babel. Roei de maaiers in de oogsttijd uit. Door het moordend geweld vlucht ieder naar zijn eigen volk. Keert ieder naar zijn eigen land terug. Israël was een dolend schaap, door leeuwen van de kudde verdreven. Eerst viel het ten prooi aan de koning van Assyrië. Een ander kloof daarna de botten af. Nebukadnessar, de koning van Babylonië. Daarom, dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Ik ga de koning van Babylonië en zijn land straffen, zoals het koning van Assyrië heb gestraft. En ik zal Israël terugbrengen naar zijn weidegrond. Het zal weer op de Karmel en de Bazan grazen. En het zal in het bergland van Efraïm en Gilead zijn honger stillen, spreekt de Heer. In die dagen, in die tijd, zal ik onderzoeken of er nog wandaden op Israëls rekening staan. Ze zullen er niet zijn. En ik zal onderzoeken of Juda nog zonden op zijn rekening heeft staan. Ik zal ze niet vinden, want allen die ik in leven laat, zal ik vergeven. Trek op tegen Merataim, ruk op tegen de inwoners van Pekot. Volg ze, vel ze en vernietig ze, spreekt de Heer. Doe alles wat ik jullie heb bevolen. Hoor, het land is vol wapengekletter. Het gaat gebukt onder oorlogsgeraas. Ach, nu is de hamer die de hele aarde sloeg gespleten en verbrijzeld. Ach, nu is Babel zelf een schrikbeeld voor elk volk.
Babel, je hebt jezelf in val gezet en bent gevangen zonder het te merken. Je bent gestrikt, kunt nergens heen, want je hebt de Heer getart. De Heer heeft zijn wapenkamer geopend. Hij heeft in zijn woede zijn wapens gegrepen. De Heer, de God van de hemelse machten, doet zijn krijgswerk in Chaldea. Val Babel aan, val aan van alle kanten. Breek de voorraadschuren open, gooi alles op een hoop, als was het graan. Vernietig alles, niets mag overblijven. Snijd alle leiders van Babel de keel af, voer ze naar de slachtbank, al die stieren. Wee hun, hun laatste uur is aangebroken. Het moment waarop met hen wordt afgerekend is gekomen. Luister naar de vluchtelingen die uit Babel zijn ontkomen. In Sion brengen zij de boodschap: dit is de wraak van de Heer onze God. Hij heeft zijn tempel gewroken. Stuur boogschutters naar Babel. Sla het beleg voor de stad. Laat niemand ontkomen. Vergeld wat ze heeft aangericht. Doe met haar wat ze zelf heeft gedaan. Ze was hoogmoedig tegenover de Heer, de Heilige van Israël. De soldaten zullen sterven op de pleinen. Elke krijgsheld sneuvelt op die dag, spreekt de Heer. Ik zal je straffen, hoogmoedige stad, spreekt de Heer, de God van de hemelse machten. De dag dat ik je straf is nu gekomen. In je hoogmoed zul je struikelen en vallen. Niemand helpt je overeind. De steden om je heen laat ik in vlammen opgaan. Het land valt aan vuur ten prooi. Dit zegt de Heer van de hemelse machten. Ook al wordt het volk van Israël verdrukt, samen met het volk van Juda. Ook al houdt hun vijand hen vast en mogen ze van hem niet gaan. Hun beschermer is sterk. Zijn naam is Heer van de hemelse machten. Hij zal zeker voor hun recht opkomen. Hij zal op aarde rust brengen, maar de inwoners van Babel zal hij van hun rust beroven. Het zwaard treft de Chaldeeën, spreekt de Heer, de inwoners van Babel, leiders en wijzen. Het zwaard treft de orakelpriesters, ze staan voor schut. Het zwaard treft de troepen, ze staan verlamd van angst. Het zwaard treft paarden en wagens, en Babels huurlingen worden als vrouwen. Het zwaard treft alle voorraadkamers, ze worden geplunderd. Een verzengende hitte treft alle rivieren, ze vallen droog. Het is een land vol afgodsbeelden. Het wordt door demonen tot waanzin gedreven. Er zullen daarom woestijndieren en hyena's wonen. Er zullen struisvogels in ruïnes huizen. Nooit meer zullen er mensen wonen. Het blijft ontvolkt tot in het verste nageslacht. Ik heb Sodom, Gomorra en naburige steden verwoest. Ik liet daar niemand meer wonen, spreekt de Heer. Zo zal er niemand meer wonen in Babel. Geen mens zal er nog verblijven. Er komt een volk aan uit het noorden, een grote overmacht. Vele koningen van de einden der aarde worden aangevuurd tot de strijd. Ze houden boog en zwaard gereed. Wreed zijn ze, meedogenloos. Hun krijgsrumoer klinkt als een bulderende zee. Ze komen op paarden aangestormd. Hun leger staat in slagorde, als één man gereed voor de strijd. Het richt zich, Babel, tegen jou. De koning hoort van hun komst, zijn handen beginnen te trillen. Angst en paniek overvallen hem als weeën een warende vrouw. Zoals een leeuw een kudde overvalt vanuit het struikgewas bij de Jordaan, zo val ik Babel binnen en jaag het volk uiteen. Welke held zou ik het laten beschermen? Wie is als ik? Wie kan mij trotseren? Welke herder houdt tegen mij stand? Luister daarom naar het besluit van de Heer dat hij over Babel heeft genomen. Hoor wat hij met Chaldea van plan is. Hij zweert dat zelfs de zwakste schapen worden weggesleurd. Op hun weidegronden klinken kreten van verbijstering. Babel is gevallen. Van die tijding beeft de aarde. Alle volken horen hoe het schreeuwt. Dit zegt de Heer: ik ontketen een vernietigende storm over Babel, over de bevolking van Lepkamai. Ik stuur vreemde volken op hen af. Die zullen hen uiteenslaan. Ze plunderen het hele land. Op die onheilsdag komen ze van alle kanten op hen af.
Laat de boogschutters hun pijlen richten op ieder die de boog spant tegen hen. Ieder die het harnas aangooit. Spaar zelfs de jongste strijders niet. Vernietig heel het leger. In Galdea zullen velen sneuvelen. Ze liggen doorstoken in de straten. Want het land boet voor zijn schuld tegen de heiligen van Israël. God laat Israël niet als weduwe achter. De Heer van de hemelse machten laat Juda niet in de steek. Vlucht uit Babel, red het vege lijf. Ontloop de straf voor Babels schuld. Dit is het tijdstip dat de Heer zich wreekt. De stad krijgt haar verdiende loon. Babel was een gouden beker in de hand van de Heer. Een beker die de hele wereld dronken voerde. Alle volken dronken van de wijn. Daardoor zijn ze zo waanzinnig. Plotseling valt Babel. Hef een klaaglied aan. Haal balsem die haar pijn verlicht. Misschien geneest ze nog. Maar de artsen zeggen, we hebben geprobeerd haar te genezen. Ze was niet te redden. Laat haar achter. Wij gaan terug naar ons eigen land. Deze straf gaat elke aardse maat te boven. Dit vonnis reikt tot aan de wolken. Israël zal zeggen, de Heer heeft onze rechten hersteld. Kom, laten we in Sion vertellen wat de Heer onze God heeft gedaan. De Heer heeft de koning van Medië aangevoerd. Zijn doel is de vernietiging van Babel. Dit is de wraak van de Heer. Hij wreekt zijn tempel. Mannen, scherp de pijlen, vul de kokers. Steek tegen Babels muren de strijdvaan op. Versterk het beleg, zet wachtposten uit. Laat stoottroepen hun stellingen betrekken. De Heer doet wat hij aangekondigd heeft. Hij doet met Babel wat hij heeft besloten. Volk van Babel, je woont tussen grote rivieren, te midden van grote rijkdommen. Maar je einde is gekomen, je levensdraad wordt doorgesneden. De Heer van de hemelse machten heeft bij zichzelf gezworen. Ik bedek dat land met vijanden, als sprinkhanen zo talrijk. Ze heffen strijdkreten tegen je aan. Hij die de aarde heeft gemaakt met zijn kracht, de wereld heeft gegrondvest met zijn wijsheid, de hemel heeft gespannen met zijn inzicht. Als hij zijn stem verheft, ruist water uit de hemel neer. Wolken wekt hij aan de einde, bliksem smeet hij, de regen valt. Hij laat de wind los uit zijn schatkamers. Het menselijk verstand staat daarbij stil. De goudsmid schaamt zich voor zijn beelden. Zijn gietsels zijn niets, ze ademen niet. Lege, bespottelijke maaksels zijn het. Wanneer er met ze wordt afgerekend, blijft er niets van over. Hoe anders is de God van Jacob, hij die alles vormgegeven heeft aan wie het volk van Israël behoort. Zijn naam is Heer van de hemelse machten. Medië, je bent mijn strijdhamer, mijn wapen in de strijd. Met jou verbrijzel ik volken, vernietig ik koninkrijken. Met jou verbrijzel ik paarden en ruiters, vernietig ik wagens en menners. Met jou verbrijzel ik mannen en vrouwen, vernietig ik jong en oud. Met jou verbrijzel ik jongens en meisjes, vernietig ik herders en kudden. Met jou verbrijzel ik boeren en ploegossen, vernietig ik bestuurders en bevelhebbers. Israël, ik zal ze laten boeten, de inwoners van Babel en Galdea, voor alles wat ze voor jouw ogen in Sion hebben aangericht, spreekt de Heer. Babel, berg die alles vernietigt, die heel de aarde verwoest, ik grijp je vast en gooi je in de diepte, spreekt de Heer. Ik maak van jou een berg van as. Niemand zal nog een hoeksteen uit je kappen of stenen voor een fundament. Je wordt voor altijd een verlaten oord, spreekt de Heer. Steek overal op aarde de strijdvaan op. Blaas de ramshoorn onder alle volken in het rijk van Ararat, Mini en Askenas. Bereid ze voor op de strijd tegen Babel. Stel officieren aan die de veldtocht leiden. Laat woeste paarden aanstormen als een bende sprinkhanen. Bereid vele volken voor op de strijd. De koning van Medië, bestuurders en bevelhebbers. Allen in het rijk waarover hij heerst. De aarde beeft en schreeuwt als in barensnood. De Heer voert zijn plannen tegen Babel uit. Hij maakt het land tot een onbewoonde woestenij. De Babyloniërs staken de strijd. Soldaten komen hun forten niet meer uit. Hun kracht verdampt, ze worden als vrouwen. De huizen worden in brand gestoken.
De sluitboom van de stadspoort wordt verbrijzeld. Boodschapper na boodschapper komt aangesneld. Boden rennen af en aan en melden de koning. De vijand dringt de stad van alle kanten binnen. De bruggen zijn al genomen. De forten staan in brand. Het leger is ten einde raad. Dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Babel is een dorstvloer die wordt aangestampt. Nog even en het graan wordt gedorst. Koning Nebukadnessar van Babylonië heeft mij in stukken gereten, opgevreten. Hij heeft van mij een lege schotel gemaakt. Als een krokodil heeft hij me opgeslokt. Hij heeft zijn buik gevuld met mijn beste vlees en me daarna weggegooid, zegt Israël. Mogen Babel boeten voor het onrecht dat het ons heeft aangedaan, voor het voedsel dat het ons ontstolen heeft, roepen Sions inwoners. Mogen de bevolking van Galdea boeten voor het bloed dat ze vergoten heeft, roept Jeruzalem. Daarom, dit zegt de Heer, ik zal voor jullie recht opkomen, ik zal jullie wreken. Ik zal de Eufraat laten opdrogen, de watertoevoer leg ik droog. Babel wordt een berg van puin, een oord voor jakhalzen. Het is huiveringwekkend, adem stokkert, alle inwoners zijn verdwenen. Nu nog brullen ze als leeuwen, nu nog grommen ze als welpen. Maar als ze hongeren en dorsten, zet ik hun een feestmaal voor. Ik giet ze vol met wijn, tot ze waggelen en lallen. Dan vallen ze voorgoed in slaap. Ze worden nooit meer wakker, spreekt de Heer. Als lammeren leid ik ze naar de slachtbank, als rammen en bokken. Ach, nu is Sesach veroverd. Nu is het sieraad van de hele aarde ingenomen. Nu is Babel een schrikbeeld voor elk volk. Een zee rijst op tegen Babel. Het wordt overspoeld door machtige golven. De steden eromheen worden een woestenij. Een uitgedroogde vlakte, een dorre woestijn. Niemand zal er wonen. Geen mens trekt er doorheen. Ik zal Bel, de god van Babel, straffen. Ik dwing hem heel zijn prooi weer uit te braken. De toestroom van de volken is voorbij. Babels muren zullen vallen. Vlucht, mijn volk, ontvlucht de stad. Laat ieder vluchten voor de grote toorn van de Heer. Laat het hoofd niet hangen. Wees niet bang voor geruchten her en der. Dit jaar gaat er een bang gerucht. Het volgend jaar gaat er een ander. Het land wordt overspoeld door geweld. Heersers vechten tegen heersers. Maar houd voor ogen dat de tijd zal komen dat ik de afgoden van Babel zal straffen. Heel het land is dan ontredderd. De straten zijn bezaaid met lijken. Als de verwoester uit het noorden aanstormt, juichen hemel en aarde over Babels lot. Al wat er in de hemel en op aarde leeft, spreekt de Heer. Babel zelf moet vallen, zoals tallozen door Babel vielen, in Israël, ja overal ter wereld. Jullie die aan het zwaard ontkomen zijn, vlucht verder, blijf niet staan. Al zijn jullie nog ver van huis, noem de naam van de Heer, richt je gedachten enkel op Jeruzalem. Al zeggen jullie ook, we schamen ons, we werden bespot, wat werden we vernederd toen de tempel van de Heer door vreemden werd geschonden? De dag zal komen, spreekt de Heer, dat ik hun afgoden zal straffen. In heel hun land zullen de gewonden kermen. Ook al reikt een stad tot aan de hemel, ook al bouwt men torenhoge vestingen, ik stuur een vijand die haar zal verwoesten, spreekt de Heer. Vanuit Babel zal gejammer klinken, in Galdea klinkt oorlogsgeraas. De Heer vernietigt Babel, hij maakt een einde aan het feestgedruis. Zijn troepen overspoelen het als donderende golven. Een vernietiger trekt op tegen Babel. De soldaten geven zich gewonnen. Hun bogen worden stuk gebroken. Want de Heer is een God die wreekt. Zijn vergelding kan niet worden afgewend. Ik zal Babels leiders en wijzen, bestuurders, bevelhebbers en soldaten dronken voeren. Ze vallen volgoed in slaap. Ze worden nooit meer wakker. Spreekt de koning, wiens naam is Heer van de hemelse machten. Dit zegt de Heer van de hemelse machten. Babels brede muren worden tot de laatste steen gesloopt. Zijn hoge poorten gaan in vlammen op. De volken zwoegen voor niets. De naties matten zich af voor een verslindend vuur.
Hier volgt de opdracht van Jeremia aan Seraja, de zoon van Neria, de zoon van Machseja. Seraja was hofmaarschalk van koning Zedekia van Juda. Hij vergezelde koning Zedekia naar Babel in het vierde jaar van diens regering. Jeremia had zijn profetie over het onheil dat Babel zou treffen, alles wat hiervoor beschreven staat, in een boekrol opgeschreven. Hij zei tegen Seraja: als u in Babel bent aangekomen, moet u deze hele boekrol voorlezen. Verder moet u het volgende zeggen: Heer, u bent het die heeft aangekondigd dat hij deze stad gaat verwoesten. Niets of niemand zal er nog wonen, mens nog dier. Ze wordt voor altijd een verlaten oord. Nadat u de boekrol helemaal voorgelezen hebt, moet u hem aan een steen vastmaken en in de Eufraat gooien. Zeg dan: zo zal Babel verzinken en nooit meer bovenkomen. Door het onheil dat ik, de Heer, over Babel breng, zal het ten onder gaan. Hier eindigen de profetieën van Jeremia.